Staan jullie misschien in de rij voor kaartjes voor Eugène Martineau? Wie? Eugène Martineau. Die ken ik niet. Hoe gaat het met de kaartjes van Eugène Martineau? Wie? Eugène Martineau. Van wat voor sport is het? Atletiek tienkamp, één moment. Zelfs de officiële kaartverkopers kennen de atleet uit Kerkrade niet. Dus wie is Eugène Martineau? Hallo, ik ben Eugène Martineau en een van mijn onderdelen dat is polshoekspringen. Ik doe ook wel een discus werpen, maar ik doe nog meer. Speerwerpen is mijn favoriete nummer. En in Beijing hoop ik bij de top 3 van de 10 kampers te komen met de speer. In ieder geval over de 70 meter weer. Zeg maar nog anderhalve partij voor dat grote goed. Anderhalve partij, oké. Voor een toelichting op het imagoprobleem van Martineau gaan we op bezoek bij Radio Olympia. Daar overlegt presentator Tom van het Hek met zijn regisseur. Als de partij snel gaat, dat heb je bedoeld, dan moeten we kijken. Want nou ja, dat volgende is ook een bandje. Ja. Voor atletiek moeten we zijn bij specialist Andy Houtkamp. Ja, het is een hele bescheiden, aardige Limburger die je ook weinig in actie ziet. De tienkampers hebben natuurlijk weinig wedstrijden per jaar. En ja, ik denk met name zijn bescheidenheid en het weinig aanwezig zijn bij veel wedstrijden, dat het maakt dat we Eugène Martineau zo slecht kennen eigenlijk. Als je prestaties daar zijn en het wordt steeds beter, dan begint iedereen je langzaam aan te kennen. Over veiligheid hoeft Martineau zich in ieder geval geen zorgen te maken. Eén dag voor het atletiektoernooi wordt het vogelnest zwaar bewaakt. De concentratie voor Martineau is beter besteed aan zijn nummers op de eerste dag. Die waren zowel bij de kwalificatie als bij zijn deelname in Athene onder de maat. Van die ervaring heeft de atleet van Achillestop geleerd en wil nu hogerop. Mijn doel was altijd top 8 klasseringen in Peking. En ja, dit jaar zijn er heel veel gasten heel goed geworden, laat ik het zo zeggen. En, dan gaat het heel moeilijk om het op acclassering neer te zetten. In ieder geval, het is wel mogelijk. Met name bij de tienkamp heb je heel vaak mensen die geblesseerd uitvallen. Nou, als er heel veel geblesseerd uitvallen, wat een echt essentieel onderdeel is van de tienkamp. Ja, en hij doet het opeens heel erg goed. Dan hij moet zichzelf zo overtreffen om bij de top 8 te komen. Het zou natuurlijk fantastisch zijn als het hem dat lukt. Maar reëel vind ik het niet echt. Die ga ik niet meer vergeten, nee. Tienkamp, hè? Dus...